En zat hier de finale tussen het parcours van Gert-Anne van der Bos en Hendrik Talsma. De laatste binnen de grote verrassing. De eerste de grote favoriet. Gert-Anne van der Bos. Best op. Ongelooflijk. Zat die bal er bij de Groenwaai Hellewood. Het is net een filmpje. Hoe kan je dat doen? René Anema. Tikken die bal boven alles winnen. En het zit gewoon fjouwer omheen. En René Anema viel dat hij hem schoot. De bal komt haast op groen dat Simon er nog zien hoor. Maar hij schept hem gewoon boven alles in. Ja, hier is geen krootje in Woeksen. De tweede bobbeslag voor René Anema mag ik er niet vergeten. Nou, maar dit is wel een hele bijzondere neer. Fjouwer omheen, ja. Dan wordt het een dreigverhaal bij het bedoelen van der Bos. Tosma achterin bij Daniel Isger. Ja, dit is weer een zitbal. Get er net uit. Er is er 4 voor Minion. Is dit al de beslissing in de wedstrijd? Ongelooflijk. Fjouwer eerste vastsprong van de parcours van Hendrik Tosma. En dan mooie PlayStation derde zitbal in deze partij. En dan ben je van grote klasse op Zandperk van Triumstra Isger. Ja, nou zullen vergaderen worden, matten. Ik weet net meer wat je meer wisselen kennen. Maar het kan niet meer leiden. Want ze staan 4 van mij achter. Hendrik Talsma. Voor hij meteen Triumstra. Achteruit. Ja, nummer 8 van tegen Triumstra Bobbe. En dan Safir achter staan. Maar ze krijgen ook weer een bordje. 4 op het waar. Hier de verliezend hele finalisten. En daar links trouwens Jan-Sjoerd Tolsma. Dat is de broer van Hendrik Tolsma. Die is nou in de finale zit. Thomas van Zuiden. Heel heeg op. Maar ik ken daar is er wel wapperen letten. En daarmee gaat het er niet weer heel goed aan de andere kant. Want dit bordje gaat weer naar het bedoelen van Gert-Anne van der Bos. En dan gaat het publiek er even achter staan. Die zei, jongens, kom op, je mag die in werk mooi zien. 4 om het rijden is het worden. Hendrik Talsma. Die heeft een weigering. Wat is er? Scoort er wat of zo? Kramp. Hij heeft kramp achter in de voet. En hij vreegt om verzwarging. En dat krijgt er van scheidsrechter Sipke Hiemstra. Nou, dat is het betoer van der Bos natuurlijk net blij mee. Want die pakt nou in een rap tempo een spul. En zo komt het even stil te lezen. Zorgen we dat Hendrik Talsma verdwijnt naar de sportschool hierachter. Om daar op de massagebank plak te nemen. Net alleen als balkeerder. Nee, zo is proberen op te slaan. Is het kramp? Ja. Succes, jongen. Hendrik Talsma die dus meldt dat het kramp is. En dat hij het proberen heeft. Is helemaal impact. Een metamorfose wordt ik even pensioen. Toch René Anema, wat Jos er mooi uit, zegt hij. Op die stand van 4 van het rijden. Nog altijd in het vaddel van het parcours van Hendrik Talsma. Thomas van Zuiden brengt de eerste bal voort binnen. En dan is het teken Triumstra niet een keer sluit bij de middellinie. Net de bobbeslag die we winnen van teken. Maar ik wil eventjes wennen. Maar het ritme is natuurlijk uit deze partij. En dat is voor alle belutsenen net aardig. Nee, de vraag is van, is het dan tactiek of net van Hendrik Tolsma? Nee, Dooskor is echt absoluut van nee. Ik zit eigenlijk absoluut van wol. Nee. Ik denk dat het wel zo is. Nee, beslist net. Maar ik praat ik mooi met Tijn Lijns. Maar die korfbal had wel eens mooi Hendrik Tolsma. Hij had vaak kramp. Ja. Dus dat spreekt wel eens zijn voordeel. Een baltje maar de stuit achterin met Daniel Isger. Die slaat die bal naar Koeien. En dan is het René Anema die het eventjes provoceren naar de perk daar. Zo van, komt u maar. Nou. Ja, 3 punten verwijderd van de overwinning, hè? Dan trek je het wel eens, hè. En dan ben je op achter, dan hebben we eerst. Het is René Anema die het nou opslag heeft. En net Hendrik Talsma. Brengt de bal voor met tegen Triumstra. Ja, dat ben opgooid. Dat is nummer 10 van tegen Triumstra in deze finale die het boppen gaat. Gert-Anne van der Bos.
Die zij zwaar vastsprong is we weer omkomen. Ja, maar die wordt keert van de keert. Wordt even appelleerd van ja, daar is die bal gewoon vast. Dat weer net zo. En ja, spanning weer om. Nou ja, die spanning is eigenlijk al de hele wedstrijd. 4 voor 4, het is dezelfde finale van de PC. Correct keert toch Daniel Isger. En de diepe zucht van Hendrik Tolsma. Een strikje erom en hij kan zo opgestuurd worden, maar de post zit erin pakt. Thomas Verzuiden. Die hebben achter iemand. Ai, Daniel Isger. Geef die bal kwijt, geef die bal kwijt. Ja, de bal gaat kwijt. Oh. En dan schiet het betoer van Gert-Arne van der Bos op het dier. Wordt het 6-2. Hij is er helemaal in, Isger. Maar volgens mij wie die toch echt kwijt. Ja, de karmaster die zit daar op het stoeltje, die kent dat Jen. En die man zit ervoor. En daar ga je nooit de luister in. Ja, nou is de druk heel leeg. Nog eens die bal die achterin komt bij Daniel Isger. Hij rekt hem echt poer best. En dan wordt er al een die bal gaat links van de PLO's. En dat betekent dat het kwijt is. Nou, Thomas Verzuiden, jongen. Hoe haast het? Iedereen achterin met Daniel Isger. Nee, kijk, net weer. Nee, net weer. De bal is krijgt net weer. 4 voor 4 waar zij zwaar nog gult tieten. Ah, zoals die glimlach. Hij hier haast al telt, hè? Het skilde ik maar centimeters. Ja, oeh, hier was je. Ja, hij schrok zelf wel. Die bal daalt krijgt Huggerhoff. Ja. Hij denkt, hij had een fortune. Ja. Ja. Hendrik Talswiel ook zo wat van, dit hebben we binnen. En dan weer de gemiddige blik op de holle, op het gezicht van Gert-Arne van der Bos. Wat kan hij er nog wat ontwan? Ze wankelen. Wie hier dit toch in voor? Het parcours van Gert-Arne van der Bos, dat is haast net te verslaan. En dan is daarin in het parcours van Tolsma. Gert-Arne van der Bos op die te staan. Wat doet hij? Brengt de bal voorin. Die bal hoe oh ja, hij gaat toppen. Het is de derde overwinning. Hier dit toch. Een fantastische verrassing. Hendrik Tolsma wint dit. Dit is de PC, de 159ste. Ja, René Adema en Thomas Verzuiden. Wat een verrassing. Een onvoorstelbaar huzarenstikje. Het is het parcours van Gert-Arne van der Bos. Had de hele dag net in de rol zitten. Had je dan Sjogget onder de bobbenslagen van tegen 3 en de oude stiks. En je komt maar 4 om hier achter. Je komt maar rond dat 4 om 4. En dan had het er alles van dat de parcours van Hendrik Tolsma leeg is. Ja, wat gebeurt er met je parcours? Ja, alles. Het giet, het regent en we maakt je wat fouten, wij net. Dus ja, het is geweldig dit. Dus, en dan kom je op 4 van me in, kom je voor. Klopt. En rent het even net wat bouwenslaven, wat tekenen. Nou, even een pauze houden, misschien wie dat het wel even. Dus ja, dit is prachtig. Dit. En dan ben je angstig cool haast. Ja, in principe wel ja. Het moet nog even helemaal door me heen komen. Maar, het is een ijskonijn. Ik bedoel, het favoriete parcours verslaan. Ik bedoel, Jen Ian. Ik zei het nog maar, dat Jen Ian hier dit voor mogelijk houdt. Nee, klopt. Het is schitterend. Zo, ja. Leuk wezen, Thomas.